Dat ze bij de optocht. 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 Is er wat van nou functioneren voor de helft? Is er wat van nou functioneren voor de helft? Is er wat van nou functioneren voor de helft? Is er wat van nou functioneren voor de helft? Dat ze bij de optocht. Goedemiddag, wat zeg je meneer? Goedemiddag, wat zeg je meneer? Goedemiddag. Dat ze bij de optocht. Is dat vlugel of is dat bloed? Oh, dan is het goed. Min ball.